We zijn hier in Losera als JEM. JEM is een organisatie die zich inzet voor mensen met een verstandelijke beperking. Mensen zijn alle thuis en ter ontlasting van het gezin kunnen ze hier dan een weekendje of een midweek logeren. Of in vakantie zit nog natuurlijk. En toen wilden wij, ik de mensen een leuke dagbesteding aanbieden. En toen ben we een inbrengbus begonnen. Zodat ze leuk in de maatschappij mooi kunnen draaien en wat zinvols kunnen doen. En een inbrengbus, dat is dus dat mensen tweedehands spullen bij brengen kunnen en dat wij het vervolgens weer proberen te verkopen voor hun. Maar die bus die was al heel snel vol, dus we zijn snel op zoek naar een opslag. En daar hebben we heel kort zitten, want die wie toen weer hartstikke vol. Dus dan moesten we op zoek naar iets groters. En toen kwam de winkel. En hier hebben we de winkel opzet. Ja, leuk, gezellige winkel met allerlei mooie spulletjes. Mensen kunnen mooi zien wat we al in te koop hebben. En de cliënten die kennen goed hun ding hier aan. Ik werk hier 1 dag in de week. En wat doe je dan? Helpen hier achter de kassa en in de winkel helpen. Of met de bus spulletjes ophalen, vastzetten. En waarom vind je het dan leuk? Dat je ook wel een beetje overal komt met het bus. En je hebt ook contact met andere mensen. Het belangrijkste is dat wij vinden dat wij een beetje sociaal bezig zijn in deze maatschappij. Wat we hier toch in de inbrengwinkel is dat mensen, iedereen die het inbrengt, die krijgt een percentage van de opbrengst. Dus die verzinnen er wat aan. De mensen die het kopen, daar hanteren we sociale prijsjes voor. We willen net altijd duur wezen, want nou ja, het leven is al duur. En de mensen die hier werken, die staan midden in de maatschappij. En dat vinden we een heel belangrijk iets. Dat ze gewoon in de maatschappij iets kunnen betekenen voor oren. Elkaar een beetje helpen. Dat is het belangrijkste. Oké, dank u wel. Fijn weekend. Jullie ook fijn weekend. Goeie. Ja, goeie. Wat ben je aan dan? Ja, met de skier wat bij elkaar aan. Op de vee als die komt, ze krijgen al 2 prikjes. En jij bent de skipherder. Ik ben een skierherder. Ja. Jij lijkt niet echt op een skipherder. Ja, hoe langer hoe meer. Je groeit er wat in het vak. Ja? Dus, ja. In het begin vind ik er altijd wat op zin, maar ja, het begint er nou echt. Ja. Australische jas, dus Australische broek, Australische hoen. En goed, ja, je moet er goed ongelijk. Het is nog koud. Dus dat, Ja. En hoe lang doe je dat dan al? nou, niet dus te zien, denk ik. Al met al. Oké. Nou eigen baas. Peer hier eigen baas nou. Ja, hier in Omkriet, hè, door die stikken van de gemeente, door weer met die ski. Ken je er wat van bestaan? Ja, ja. Ja? Ja, ik ken correct wat van bestaan. Kijk maar op. Ja, zo. Nou ja, het is nog wat beroep. Het is hier van alles beroep. En dichter, hè. Dichter? En dichter. Maar ik heb tijd voor op het moment. Dat drak maar de ski nog. Maar nee, ik zoek altijd nog wat bedichten en wat schreeuwen. Ja, ik ben nooit nomineren geweest tot de stadsdichterskip in jou. Oh. De laatste keer. Maar een skipherder als dichter van jou, dat heet dan mooi best. Ja, dat vind ik wel leuk. Ja, dat sloeg ik wel aan. Ja. Ja. Nee, ik heb in Parijs wennen, dus dat van die verhalen van als je ski uit Parijs komt Oh, ja. en dat soort dingen. Dat krijg je dan. Ja. Mensen kunnen dat net helemaal snappen. Nee, dat is wel grappig. En kun je een stukje voordragen? Nou, een kwart niet. Een kwart. Ik moet zomaar de ski op. Ja. Zo weer achter de ski op. Want had ik ooit van mijn nichtje maken. We zien Nederlands, hè. Kijk. Sterren telt de treden van de trap. De trap telt 13 treden. Zowel omhoog als ook weer naar beneden.